ze hier zijn, zijn ze niet wijd op straat. Heilige Boontjes is een koffiemerk en een koffiebar. Die Rodney en ik samen hebben opgericht. Rodney is sociaal makelaar, jongerenwerker, expert in het welzijnswerk. Ja, zoals jullie kunnen zien ben ik van de politie. En Rodney en ik die werken heel veel samen. We werken heel veel samen in de wijk Spangen met jongeren. En vanuit de politie krijg ik heel vaak de vragen, zowel bij meldingen op straat, van slachtoffers, verdachten, daders, van wil je me helpen? En als dan de vraag was van, joh, maar wat wil je? Ik wil een baantje. Ik wil meedoen, ik wil wat van mijn leven maken, ik wil er toe gaan doen. Ze wisten het al heel snel te verzieken en dat heeft alles te maken met straatcultuur. De waarden en normen die je bij je opvoeding meekrijgt, worden totaal omgedraaid op het moment dat je op straat gaat rondhangen en de andere waarden en normen meekrijgt. En dat is op een gegeven moment, wil je terugkeren naar de maatschappij en wil je gaan meedoen, is dat best wel een probleem, want je sluit niet meer aan. En hoe wij dat wilden doen was gewoon een heel tof product. Gewoon een mooi product, een goed product, een serieus product. We zijn een commercieel bedrijf waarin jongeren kunnen oefenen om arbeid aan te leren. En arbeid, dat is altijd, dat zijn twee facetten. Het gaat over je individuele wie ben je en dat gaat over je professionele wie ben je. Nou, door die twee te combineren zien we dat jongeren hier enorm groeien. Ik ben hier terechtgekomen via het jongerenloket. Ik had eigenlijk in principe niks te doen. Ik had een bijstandsuitkering aangevraagd. En toen hebben we vorig jaar in februari aan mij gevraagd of ik interesse had om een traject te starten binnen de horeca. Want daar lag mijn interesse bij Heilige Boontjes. En toen heb ik ja gezegd. En sindsdien komen ze niet meer van me af eigenlijk. Ja, we zijn heel goed in onze politietaak. Het handhaven van de openbare orde, weet je wel, het aanhouden van verdachten. Maar, en dan daarna. Want nadat wij klaar zijn, dat we iemand overgeleverd hebben aan het Openbaar Ministerie en iemand heeft de gevangenisstraf gekregen of zo, een sanctie, gaat het leven wel verder. Komt iemand terug in de maatschappij en dan. En als er dan onvoldoende kansen zijn en wij onvoldoende participeren in die kansen, dan krijgen we het vanzelf weer eens een keer op ons bordje. En dan wordt het steeds moeilijker om iemand weer bij de maatschappij te kunnen betrekken. En dat is voor mij in ieder geval de belangrijkste reden om Heilige Boontjes op te zetten. En daarmee bezig te zijn. En daarom zie ik het ook zeker als een vorm van handhaving. Op het moment dat ze hier zijn, zijn ze niet buiten op straat.